Niel, kun je nog even aangeven waar we het vorige les over gehad hebben? Jazeker. We hebben de vorige les de volgende punten aan de orde gehad. Namelijk ten eerste systematisch leren kijken naar conflict situaties. Met het doel om jezelf een beetje te kunnen sturen en te begrijpen waar de ander voor staat. Dat was punt 1. Punt 2 was inzicht te krijgen in welke soorten kwesties er zich kunnen afspelen. Variërend van hele zakelijke, waar het zo over eens kan worden, tot zeer persoonlijke, waar je het nooit over eens wordt, maar waar je toch over en weer met elkaar moet leren leven. Ten derde, ik denk een heel belangrijk punt, wat gedacht over hoe verschillende soorten kwesties zouden kunnen aflopen. Ik dacht dat dat de drie thema's waren van de vorige les. De kwestie is duidelijk de kern van de zaak, maar een conflict bestaat natuurlijk ook uit andere elementen. Dat is waar, de kwestie is inderdaad de kern van de zaak en daarom is het ook heel belangrijk dat we daar de vorige les compleet aan hebben besteed. Maar de partijen bewegen zich ook in een situatie met elkaar. En om die situatie te beschrijven hebben we nog 5 kenmerken. En die 5 kenmerken zijn nodig om naast de kwestie, wat de 6e is, de situatie in kaart te brengen. Diagnostische kenmerken. Allereerst de kwestie, oftewel de vraag, waar gaat het om? 2. Het machtsverschil tussen de partijen en de vraag, in hoeverre kunnen partijen elkaars gedrag beïnvloeden? 3. De taakafhankelijkheid. De vraag is, kan ik het werk doen zonder hem? 4. Escalatiegraad, ofwel, wat is de sterkte van het conflict? 5. De procedures. Welke procedures zijn er voorhanden om het conflict te regelen? 6. De tijdsdruk. Speelt de tijd een rol en zo ja, welke? Laten we met deze kennis nu eens naar het salarisgesprek uit de vorige les kijken. We zullen het stukje voor stukje herhalen, waarbij we de diagnostische kenmerken eens langslopen. Ja, kijk, hard werken en volhouden en in alle bescheidenheid natuurlijk aangeboren talent, hè? In alle bescheidenheid, ja, ja. Maar vertel eens, wat kan ik voor je doen? Ja, meneer Van Buren, ik werk hier nu al 2 jaar als vertegenwoordiger en ik dacht dat ik in de loop van de tijd een goede reputatie had opgebouwd. Ja, absoluut. Ik hoor alleen maar hele positieve dingen van de klanten. En je verkoopt beter dan wie dan ook. We zijn zeer tevreden over je. Juist. En daarom dacht ik dat het langzamerhand wel eens tijd werd voor een salarisverhoging. Uitgesloten. Ik wil en ik kan ook geen grote inkomensverschillen in mijn zaak hebben. Dat geeft alleen maar scheve gezichten. Bovendien ben je voor iemand van jouw leeftijd goed ingeschouwd, dus daar moet je het voorlopig maar mee doen. Heus. Ik doe het voor de werkgelegenheid. Van ons allemaal. De kwestie in deze situatie is een gemengd probleem. Enerzijds zakelijk, anderzijds persoonlijk en emotioneel. Anders gezegd, beleid versus persoonlijke waardering. Ja, en die extra inzet die ik toon, die goede contacten die ik met de klant heb opgebouwd. Zijn mooi meegenomen, maar blijven wat mij betreft, en ik ben nog altijd directeur hier, voorlopig zonder extra beloning. Zodat ik dus net zoveel verdien als die slampampers hier die de kantjes ervan aflopen en tegen 1:00 of 11:00 's morgens is beginnen. Heel collegiaal. Kijk, Peter, je kunt 2 dingen doen. Ontslag nemen en de miljoenenbaan accepteren die kennelijk op je ligt te wachten. Of hier blijven. Maar dan wel onder mijn voorwaarden. Dus zonder voorrechten ten opzichte van je collega's. Het machtsverschil. Er bestaat een duidelijk machtsverschil tussen de partijen. Uiteindelijk zal de vertegenwoordiger zich erbij moeten neerleggen, dan wel ontslag nemen. Van Buren is uiteindelijk de baas. Ik hoor alleen maar hele positieve dingen van de klanten. En je verkoopt beter dan wie dan ook. We zijn zeer tevreden over je. Juist. En daarom dacht ik dat het langzamerhand wel eens tijd werd voor een salarisverhoging. Peter, ik begrijp je best. Je bent jong, ambitieus, dat was ik in mijn jonge jaren ook. Maar denk jij dat ik toen verdiende wat jij nu verdient? Huh? Als jij nou eens hiernaar wil kijken. Zoals je ziet stijgt de omzet het laatste half jaar voorzichtig. Maar de kosten stijgen evenredig. Daarom ziet het totale plaatje er alles behalve florissant uit. En dus moet ik voorzichtig zijn met de salariskosten.
Ons bedrijf verkeert in een moeilijke situatie. Dan moeten we met z'n allen zien uit te komen. Anders staan we allemaal op straat. Kijk, staat het bedrijf er over 1 of 2 jaar beter voor... dan kan ik de salarissen aanpassen. De salarissen van het hele team. Wel te verstaan. De taakafhankelijkheid. De directeur laat duidelijk merken dat hij voor goede resultaten ook afhankelijk is van Smeets. De directeur hoopt dat hij niet weggaat. Een en ander zou kunnen leiden tot een kleine salarisverhoging. Els zegt vanmorgen nog tegen mij, jij wordt daar uitgebuit, zegt ze. Jij doet het werk en de andere mensen profiteren van jouw inspanningen. Die term uitbuiting, daar hou ik niet van. Ons bedrijf verkeert in een moeilijke situatie, dan moeten we met z'n allen zien uit te komen. Anders staan we allemaal op straat. Nou, dat is dan een stuk erger voor de Jochemsen dan voor mij. Ik heb zo weer een andere baan. Heel collegiaal. De escalatie gaat. Het conflict heeft duidelijk een emotioneel element. Vooral voor de vertegenwoordiger. Hij maakt persoonlijke en beledigende opmerkingen. Kijk, Peter, je kunt 2 dingen doen. Ontslag nemen en de miljoenenbaan accepteren die kennelijk op je ligt te wachten. Of hier blijven. Maar dan wel onder mijn voorwaarden. Dus zonder voorrechten ten opzichte van je collega's. De procedures. Dat kenmerk is in dit geval nogal simpel. De autoriteit bepaalt de regels. Anders gezegd, de baas beslist. Nou, daar zou ik er nog eens heel erg goed over moeten nadenken. Denken heeft nog nooit iemand schade berokkend, zei mijn vader altijd. De tijdsdruk. Die is niet groot, er is geen limiet, maar de beslissing moet ook niet te lang uitblijven. Ja, de diagnostische kenmerken die zijn er dus wel, maar wat zegt het nou over de afloop? De afloop wordt voor een goed deel bepaald door de combinatie, de samenhang van de diagnostische kenmerken. In deze scène zie je bijvoorbeeld er 4 die nogal doorslaggevend zijn. Dat is machtsverschil, de directeur heeft het uiteindelijk voor het zeggen. Afhankelijkheid, hij verliest daarmee wel een goede vertegenwoordiger, die kans is groot. Er is een redelijk hoge escalatie, het loopt hoog op, dat hebben we gezien. En ja, de procedure in dat geval is dat de baas uiteindelijk beslist. Nou, die samenhang bepaalt eigenlijk de ruimte van de beide partijen ten opzichte van elkaar. Wat ze zich kunnen permitteren over en weer. En bepaalt ook wat ze kunnen doen. Maar hoe werkt het dan? Ligt dat dan? Nou, de kunst is dat je van die 6 verschillende diagnostische kenmerken combinaties maakt. En iedere scène zegt, nou, die combinatie van kenmerken bepaalt die ruimte voor de partijen. Zal ik eens een paar combinaties maken? Bijvoorbeeld, een zakelijke kwestie en veel machtsverschil. Ik denk dat dat ertoe zal leiden dat snel de kogel door de kerk gejaagd wordt. Want? Want de kwestie is niet echt ideologisch, niet erg op de persoon. Dus men zal er makkelijk bij leven. Er is een duidelijk machtsverschil, dus de knoop kan worden doorgehakt. Dat is denk ik een redelijk duidelijke zaak. Een hele emotionele identiteitskwestie gekoppeld aan machtsverschil is veel ingewikkelder. Dan komt de laagste in macht voor de keuze te staan, vecht ik door, ondanks een grote kans op verlies, of leg ik me erbij neer. Dus daar zie je 2 verschillende mogelijke uitwegen. Je kan de zaak nog wat nader compliceren. Bijvoorbeeld het verband tussen kwestie, taakafhankelijkheid en een hoge escalatiegraad. Neem nou eens een zakelijke kwestie met 2 mensen die nogal van elkaar afhankelijk zijn. Ze moeten samen de klus klaar, om het zo maar te zeggen. Maar ze zijn laaiend op elkaar. Ja. Dan denk ik dat ze dat toch moeten uitpraten, omdat ze zeer afhankelijk van elkaar zijn. Met elkaar zitten mokken en toch een belangrijke klus klaren is een moeilijke zaak. Dus de afhankelijkheid bepaalt of ze echt de kwestie bij de koe bij de horens vatten, laat ik het zo zeggen, of zeggen nou laat maar zitten. Bij emotionele kwesties wordt dat weer lastiger, omdat ze dan er echt naar moeten streven begrip voor elkaar te krijgen of vergoed uit elkaar moeten gaan. Als je daaraan toevoegt, zijn er procedures. Procedures werken natuurlijk bij een behoorlijke taakafhankelijkheid en bij zakelijke conflicten erg makkelijk, want dan wordt het gewoon afgeregeld. Arbitrage in een budgetverdeling, dat soort zaken. Procedures bij hele emotionele kwesties is natuurlijk een beetje gek. Je kan moeilijk zeggen, nou, de autoriteit heeft beslist dat jullie weer van elkaar moeten gaan houden. Dat combineert niet. Daar is dus eigenlijk een lage proceduregraad acceptabel. Hoewel je natuurlijk toch ook een emotionele conflict kan zeggen, we moeten er dan en dan toch met elkaar uit zijn, want anders scheiden de wegen elkaar. Dus dat geeft ook weer verschillende samenhangende beelden van wat die partijen rond dat conflict aan ruimte met elkaar hebben. Om er nog 1 te noemen,
tijdsdruk is altijd een heel interessante. Als je veel tijd hebt, heb je ook veel tijd om te praten en rustig begrip voor elkaar op te bouwen. Als een tijdsdruk hoog is, heb je, en je hebt een grote taakafhankelijkheid bijvoorbeeld, dan moet er vaak een autoriteit zijn te zeggen, ja jongens, we praten morgen wel door, maar nu doen we dit en dit en dit. Dus daar is vaak de combinatie tijdsdruk, grote mate van afhankelijkheid, en dan moet dus echt wat gebeuren, eist autoriteit. Zo zie je dus allerlei combinaties. Ja. En de kern van de zaak is dat je A, in de verschillende scènes ziet van dat is de combinatie en in welke mate spelen die dingen. Er zijn natuurlijk een meetkundige reeks van combinaties. Dat soort dingen. Je bouwt daarover een indruk. Het is eigenlijk altijd zo of er een foto uit de ontwikkelaar komt. En op grond van dat plaatje zeg je nou, dit zijn de mogelijkheden van de verschillende partijen. En later zullen we zien, het dicteert ook de mogelijkheden van de buitenstaander. In de volgende scène, of eigenlijk in de twee volgende scènes, zien we een meneer die zichzelf heel goed bewust is van de context waarin hij moet opereren. En je ziet hem dan ook heel anders acteren als hij alleen is, dan als hij geconfronteerd wordt met de partijen in het conflict. Laten we daar maar eens naar gaan kijken. Oké. Dit is directeur Maasland van Maasland Markiezen, een bedrijf met ongeveer 300 personeelsleden. De heer Maasland is zeer gespannen, want hem wacht vandaag een overlegvergadering met de ondernemingsraad over een kwestie met een beladen voorgeschiedenis. Deze vergadering zou, als er geen oplossing gevonden wordt, wel eens de laatste kunnen zijn in deze samenstelling. De OR heeft gedreigd in haar geheel te zullen aftreden. Houdt u de 6 diagnostische kenmerken in het oog en let vooral op de escalatiegraad. Meneer de voorzitter. Ik zou graag als uw directeur uw aandacht willen vragen voor een persoonlijk feit. En dat is dat ik me buitengewoon gegriefd en aangepakt voel door datgene wat de ondernemingsraad in haar jaarverslag meent te moeten schrijven. Meent te moeten schrijven. Dat klinkt aardig sarcastisch. Daarin staat te lezen, meneer de voorzitter, en ik citeer, dat ik mij bij voortduring dictatoriaal gedraag, dat ik informatie achterhoud, de besluitvorming aan het oog onttrek en slechts uit ben op eigen gewin. Dan, meneer de voorzitter, wens ik dit niet zomaar te laten passeren. Dit bedrijf heeft eerst onder leiding van mijn vader en later onder mijn leiding een gestadige groei beleefd en de werkgelegenheid is in 18 jaar gegroeid van 4 arbeidsplaatsen in 1970 tot ruim 300 in 1988. 300, pa. 300. Had jij ook niet gedacht, hè? Kijk eens. In dit bedrijf, mijn heren, heeft zo iedereen zijn eigen werk. Sommigen werken op de productie, weer anderen houden administratie bij. En de directeur heeft de leiding van het bedrijf. Ja, dat lijkt me duidelijk genoeg. Maar nee. In hun oneindige wijsheid hebben de politieke en maatschappelijke organisaties bepaald dat u niet alleen uw werk moet doen, maar ook het mijne. Uiteraard zonder enig risico. En nu komt er iets. En daar zullen ze niet van terug hebben. Want, hoewel u het allemaal volkomen normaal vindt dat u deelt in de winst, zou u het buitengewoon onredelijk vinden als ik bij verlies, zoals afgelopen jaar met de dollarkoers, als ik bij verlies een evenredig deel van uw salaris zou inhouden. Dus,
u wenst geen enkel risico te nemen, maar u meent zich wel te moeten bemoeien met de bedrijfsvoering van het bedrijf. Ik ben gedwongen formeel uw advies te vragen voor reorganisatie. En dat is erg genoeg, als ik het zeggen mag. Een reorganisatie, mijn heren, in uw eigen belang en in het belang van het bedrijf. Als wij de zieke delen niet amputeren, dan zal het gezonde deel van het lichaam ook worden aangetast en uiteindelijk overlijden. Maar op die analyse heb ik nog nooit enig steekhoudend argument van u mogen vernemen. Nee, u speelt liever de man dan de bal. Uw directeur is ondemocratisch en achterbaks. Nou, als ik het even in mijn eigen woorden uw jaarverslag mag weergeven. Natuurlijk. Wij kunnen bij iedere move van de directie met z'n allen gaan zitten discussiëren. Net zo lang tot het niet behoeft. En dat staat naar mijn mening haaks op de slagvaardigheid waarmee ons bedrijf al 18 jaar een uitstekende marktpositie heeft veroverd. Heeft u allen wel eens gehoord van concurrentie? Nee, natuurlijk niet. Ze hebben nog helemaal nergens iets van gehoord. Concurrenten, mijn heren, zijn die mensen die staan te trappelen om onze marktpositie over te nemen als ze de know-how ervoor zouden hebben om dat te doen. En die know-how, die houden wij geheim. En niet omdat we zo stiekem willen doen, maar omdat wij de werkgelegenheid van ruim 300 man overeind willen houden. Ik dank u, meneer de voorzitter. Maasland vindt dat hij niemand voor de gek houdt en dat hij op een uiterst capabele wijze het bedrijf leidt, en dat mag ook wel eens gezegd worden. Hij voelt zich persoonlijk in zijn waarde aangetast. Daarnaast heeft hij duidelijke opvattingen over het leiden van zijn onderneming. Van hem had de wet op de ondernemingsraden niet geschreven hoeven worden. Maar hij is ook realist, die als moderne ondernemer zijn rol in het spel kent. Kijk maar naar de inleiding die hij in werkelijkheid houdt. Hij weet wat hij bereiken wil en weet zich goed te beheersen. Dank u wel, voorzitter. Ik zou als uw directeur willen beginnen om de ondernemingsraad te bedanken voor het jaarverslag. Niet dat de inhoud van het verslag voor mij persoonlijk even vleiend was, maar het geeft in elk geval onomwonden de mening van de ondernemingsraad ten aanzien van de gang van zaken binnen de organisatie weer. En naar buiten toe heeft het de onafhankelijke opstelling van de ondernemingsraad nog eens onderstreept. Toch wil ik vandaag niet te lang stilstaan bij de verschillende kwalificaties die over uw directeur in het jaarverslag zijn opgenomen. Belangrijker is dat we vanmorgen zakelijke informatie met elkaar uitwisselen en komen tot een voor alle partijen bevredigende oplossing voor de gerezen reorganisatieproblemen. Daarvoor wil ik eerst even terug in de geschiedenis. Dit bedrijf heeft eerst onder leiding van mijn vader, maar later heeft u mij dat vertrouwen gunt, een gestage groei beleefd, waardoor de werkgelegenheid in 18 jaar tijd is gegroeid van 4 arbeidsplaatsen in 1970 tot ruim 300 in 1988. Dat is niet
mijn succes, maar het uwe. Helaas heeft het afgelopen jaar een minder positief beeld opgeleverd. En dat kwam hoofdzakelijk door de dalende dollarkoers, waardoor wij voor het eerst een verlies geleden hebben. Vervelend voor het hele bedrijf, van hoog tot laag. U kent mijn plannen voor een reorganisatie en ik zou daarbij graag uw steun en advies vragen. Dat ben ik namelijk ook volgens de wet verplicht. Als wij de zieke delen niet snel amputeren, dan zal het gezonde deel van het lichaam ook worden aangetast en komt de patiënt te overlijden. Dat is mijn analyse van de situatie. Nu kom ik nog even terug op uw jaarverslag. Ja, er gebeurt te veel in het geheim, zo schrijft u. Maar ik wil hier wel benadrukken dat zulks uitsluitend gebeurt in gevallen om de concurrentie voor te blijven. Die staan te trappelen om onze positie op de markt over te nemen. Als ze de know-how maar hadden om dat te doen. En die know-how houden wij dan ook geheim. En niet omdat we zo stiekem willen doen, maar om de werkgelegenheid van ruim 300 man overeind te houden. En als daarvoor een reorganisatie nodig is, lijkt het mij onverstandig om wederzijdse procedurespelletjes te spelen die de zaak onnodig ophouden. Ik dank u, meneer de voorzitter. Dank u wel. Dit klonk al heel anders, maar was er een wezenlijk verschil? Laten we onze 6 diagnostische kenmerken er maar eens op loslaten. Allereerst de kwestie. Hier duidelijk een dubbele kwestie. Het bedrijfsbeleid en de middelen om dat te bereiken enerzijds, en de persoonlijke motie van wantrouwen anderzijds. 2. Het machtsverschil is gering. De directeur is wel de baas, maar de ondernemingsraad heeft in dit geval de wet achter zich. 3. De taakafhankelijkheid is groot. Ze kunnen niet zonder elkaar. De wet bindt de bestuurder en de ondernemingsraad aan elkaar. 4. De escalatiegraad is hoog. Verdachtmaking, tegenwerking, persoonlijke toespelingen op de integriteit, het is allemaal aanwezig. 5. De procedures. Die zijn er wel, maar die kosten veel tijd. Ze werken daarom preventief. 6. Ten slotte de tijdsdruk. De reorganisatie gedoogt niet te veel uitstel. Er bestaat dus een behoorlijke tijdsdruk. Ja, is het nou verstandig geweest van die directeur om zich op die manier op te stellen? Nou, hij bevindt zich in een moeilijk dilemma. Voor ons een interessant dilemma, maar voor hem een moeilijk dilemma. Hij moet kiezen tussen zijn kwaadheid tentoonspreiden of zich te beheersen en voor de zaak verstandige dingen te doen. Ik denk in deze situatie als directeur dat hij verstandig heeft gehandeld. Of het voor hem persoonlijk nou zo'n leuke dagen zijn geweest, dat is een andere vraag. Ik denk dat hij daar toch wel enige stress aan heeft opgelopen. Ja, maar het is heel moeilijk, hè, denk ik, om die beheersing op te brengen. Dat is heel moeilijk. En het werken, zeker als je rustig kan anticiperen op zo'n situatie, het werken met die diagnostische kenmerken kan heel preventief werken, omdat het je gegevens verschaft over de manoeuvreerruimte die je hebt. Maar in de situatie die we dan gezien hebben, wat vind jij dan het moeilijkste om te diagnosticeren? Het moeilijkste om te diagnosticeren is, en dat is zeker als je partij bent, en zeker bij zo'n situatie als de heer Maasland, waar die toch behoorlijk opgelierd was, is het heel moeilijk om een beetje afstandelijk om te gaan met die escalatiegraad. Dus de mate waarin de spanning al hoog is. En om dat goed te begrijpen en in te zien, dat kost verschrikkelijk veel moeite. Er zijn natuurlijk wel een aantal gegevens die je op het goede spoor kunnen helpen. Als de partijen heel nuchter met informatie omgaan, informatie ook willen delen, is dat heel helder, geen hoge escalatiegraad. Als ze, laten we zeggen, de kwestie centraal stellen,
en daarmee om willen gaan. Heel iets anders is als ze bijvoorbeeld eerst de man en dan de bal spelen. Dan is het gevecht echt op de man gericht, men wil kwetsen. En dat hoeft er niet alleen lichamelijke kwetsures te verschaffen. Nee. Maar het kan ook betekenen juist aanval op de persoon, op zijn integriteit, op zijn goede wil, op zijn zorgvuldigheid. Een pak op elk woord wat hij zegt. En zeker aanval op de integriteit zijn verschrikkelijk moeilijk om te voortduren. En de enige manier om daar bovenuit te staan is gewoon te laten merken dat je het spel kent. En dat je van zegt, ja, jullie zijn er verschrikkelijk kwaad. Maar ik weet wat er aan de gang is. Ik kan daar tegen. Ik heb door wat er gebeurt. Ik snap het proces. Dat is de grote kunst. Ja, ja. Dus weer een andere vorm van beheersen. Ja. Oké, waar gaan we het volgende week over hebben? Volgende week maken we eigenlijk de stap vanuit de diagnose, vanuit de analyse van de situatie, naar het kiezen van een gedragslijn binnen die situatie. En ook dat hangt weer af van twee dingen. Namelijk de situatie. Wat levert die op aan manoeuvreerruimte, maar ook de persoonlijke keus. Wat voor typisch conflictgedrag heb ik zelf? Die combinatie bepaalt de gedragslijn, met een mooi woord, de strategie in conflict situaties. Daar gaan we naar kijken. Nou, daar staan we. Is het nou leuk als dat er gehaald wordt?